Ik heb vandaag dan Michael Roosevelt bij me. Goedemorgen. Wamushiti Mmanten. We gaan praten over seksualiteit. En het moet eigenlijk uit de taboesfeer. Zegt u, Zeker. U bent geen psycholoog, Nee, geen socioloog, ik ben maar seksuoloog. u bent seksuoloog. En relatiecoach. En relatiecoach. Wat houdt seksuoloog in? Seksuoloog is iemand die begeleidt met seksuele problemen, dus seksuele dysfuncties. Ja. Je hebt verschillende seksuologen. Je hebt de arts-seksuoloog, je hebt een psycholoog-seksuoloog. Je hebt vanuit de hulpverleners dat mensen seksuoloog kunnen worden. Ja. En de basisopleiding is een HBO, maar het kan ook een universitaire opleiding zijn. De opleiding is een post-HBO-opleiding, dus de basis is HBO. En ik kom vanuit het pedagogisch veld. Dus ik heb een pedagogische opleiding. Dus en je scoren vindt. Je moet een basis hebben. Je moet een een basis hebben, want ja, het moet begrijpbaar zijn. Je hebt medische talen, je moet een plan van aanpak kunnen maken, je moet de anamnese kunnen maken. Ja. En je kan verschillende kanten op. Je hebt mensen die onderzoeken doen op het gebied van seksualiteit. En ik ontwikkel trainingen. Ja. Ik ontwikkel trainingen voor jongeren. Ik heb methodieken ontwikkeld om met jongeren te werken. Ja, u gaf daarnet ook aan, u hebt ook een pedagogische achtergrond. Ik heb pedagogische Ja, achtergrond. wat hoort dat doen? Ik geef les op school. Ik heb 15 jaar in de gesloten inrichting gewerkt, dus met jeugdigen, met jeugdgevangenen. En zodoende ben ik ook in die richting opgegaan. Ja. Op een gegeven moment, binnen die organisatie was er een pilot dat we iets met loverboys zouden doen. Het heerste heel erg het loverboys gevoel in Nederland. Over welke periode praten we? Dat is 10 jaar geleden, 11 jaar geleden. Ja. En de loverboys, we wilden dus een preventie gaan geven op scholen en ik heb me opgegeven. En de pilot is daarna goedgekeurd en toen zouden we betaald krijgen. Dus toen ben ik voor die organisatie blijven werken. Dat was het expertisecentrum voor seksualiteit. Ja. En toen begon ik me te verdiepen daarin. Ik heb toen de ene opleiding naar de andere gedaan. In de gevangenis kregen we dus een BZT. Wij wilden dus dat jonge gedetineerden nog hun vrienden zouden mogen zien in een privésfeer. Ja. En wij moesten voorbereid zijn om daarmee om te kunnen gaan. En dus toen kwam er een training om seksualiteit te gaan volgen. En ik heb van daaruit de trainer gedaan. En uiteindelijk heb ik seksologie gedaan. Ja, dus op een gegeven moment, als we de telling bij hebben gehouden, dan op mijn training. Nee, ik heb een x-aantal. Ik heb het signaleren van seksueel misbruik. Ja. En ik weet nog niet of ik klaar ben. Ja, oké. Ik vind het nog steeds interessant. Studeren moeten we blijven doen. Ja, Het maakt niet uit hoe oud we zijn, momentans toekan. Ja, maar u praat niet over zaken die u hebt gedaan in Suriname. Ik heb hiervoor een training gegeven in Suriname. Aan het forensisch centrum heb ik training gegeven. Ik heb een opa Doelie in de gevangenis Santa Boma. Maar hier in Suriname was ik ook een jongerenwerker. Okay. Ik ben hier begonnen vrijwillig als jongerenwerker toen en ik dan bent u naar 19 gegaan. En toen ik over zee ging, zag iemand me en zei, maar jij deed toch in Suriname jongerenwerk? Ja. Solliciteren naar de gevangenis. En toen was dat toch mijn basis waar ik mee binnenkwam. De afgelopen paar dagen, of laat me dat niet zo zeggen, maar al een aantal jaren, worstelen we met problemen bij jongeren. En op een gegeven moment gaat men dus dan ook nog digitaal, waarbij zaken dan komen op social media. En het heeft dan te maken met, ik noem het seksuele uitspattingen bij jongeren. En op een gegeven moment dan komen we dan tot de conclusie van jongeren weten nog niet goed om te gaan met hun seksualiteit. Want dat is dan wat wij concluderen. Is dat een juiste conclusie? Dat is wel de juiste conclusie. Omdat jongeren zoekende zijn. Jongeren gaan goed om met hun seksualiteit als wij ze leren hoe om te gaan met die seksualiteit. En als wij er open voor staan dat ze dat met ons kunnen bespreken. Ja. Het is niet afkappen van die waarom. Want we vertellen wat, of ze zien wat, ze horen wat en ze komen het vragen. En die waarom is altijd een probleem geweest in Suriname. Dat we mag akzoen bigis maar waarom. Ja. We worden afgekapt met die waarom. Het is gewoon zo, klaar. Ja. Nu zien we de zaak op social media. Maar voor die telefoon mobiele telefoon dat enige ding dat ik over seksualiteit in osso, ik hoop dat ik bigisma kan heugdenschrift de sandisi. A enige momenten de maar betaka pistor die dat wan umapchin kwanga beren na osso. Dan ineens zo weet ik over seksualiteit. Je moet nagaan, de gesprekken, de eerste gesprek die je kreeg was ook beren. Ja. Je moet niet zwanger worden. Dat was de enige preventieve gesprek die je kreeg.
Verder ging men niet in op liefhebben, wat er kan gebeuren en hoe je ook gezond een seksueel leven kan hebben. Hoe het is om een relatie te hebben. Dat zijn geen dingen die een rol gespeeld hebben. En jongeren zijn dus gaan zoeken hoe het verder moet. Dat doen ze nu nog steeds. En ze worden gevoed van de straat. Ze worden gevoed op internet, porno. Want wij vertellen ze er niks over. Nog steeds niet. En seksualiteit is een taak van ouders en is een taak van school. De school is een plek waar jongeren bij elkaar komen, waar je de kans hebt om seksualiteit te bespreken. We zijn het ze zelf verplicht om het ze te geven. Waarom? Het staat ook in de rechten van de jongeren. Het verdrag van de rechten van de jongeren zijn we verplicht jongeren voor te lichten over seksualiteit. Het is een taak van ons. Ja. Het staat in de rechten van de Het staat jongeren. in de rechten. Suriname is ook deel van dat verdrag. Ja, Suriname is ook deel van het verdrag. 20 november. Ergens in 92 Suriname of zo, ja. dan, dus wij moeten dat doen, het is onze taak. ja. Maar hoe doen wij dat het best? We kijken naar al die zaken. In DNA is er ook erover gesproken van nou, wat er gebeurt, het is niet goed. En dat is dan het probleem. Het probleem is dat niet iedereen kan over seksualiteit praten. Het is moeilijk. Vanuit onze socialisatie hebben we een andere opvoeding gehad. Dus voor mensen is het moeilijk om erover te praten. Voor onze bigisma is het ook moeilijk, want die hebben het ook niet gehad. Dus in principe moet je mensen gaan opleiden. Op scholen moet je mensen gaan trainen. Je moet op een school een functionaris hebben, seksualiteit. Je moet vertrouwenspersonen hebben en die mensen moet je gaan trainen, zodat ze weer mensen gaan trainen. Je moet protocollen hebben, je moet beleid hebben als er wat gebeurt, hoe je het aanpakt. Je moet een netwerk eromheen bouwen om het op te vangen. Ja, maar menigeen gaat zeggen, meneer Roosevelt, dat er is al zoveel voorlichting. Ja. Maar waarom werkt het niet? Maar je hebt voorlichting, je hebt voorlichting. Ja. De voorlichting, zeg ik, is vaak preventief. Niet zwanger worden en zoals, maar mensen gaan niet verder. Er zijn andere dingen op het gebied van voorlichting. Lichamelijke ontwikkeling, hoe zit het in een relatie? Wat zijn de grenzen? Hoe geef je wensen aan en hoe geef je grenzen aan? Er is veel meer binnen seksualiteit dan alleen het preventieve. En voorlichting begin je op school, Ja. voorlichting begin je maar thuis. hoe doen we dan hiermee? Want dat is eigenlijk dan ook zo. Van dat mensen, dat kinderen, ja, nu ook al op jonge leeftijd, hun lichaam gewoon blootstellen. Ja. Op social media, zodat men het ziet. Dat is één. Laat staan bezig zijn met seks. Negatieve aandacht. En negatieve aandacht komt van ver. Het is een schreeuw om, kijk naar me. Want het is een hulpvraag. Het is een schreeuw. Jongeren vragen naar die aandacht. Je ziet het dansen, je ziet het uiten van seksualiteit, omdat het niet op de juiste manier gebeurt. Zie je hoe ze het uiten. Ze uiten het op allerlei manieren. En ze schreeuwen om hulp en wij reageren er niet op. Wanneer wij erop reageren is het meestal negatief. Ik zag laatst een plaatje van 2 scholieren die aan het kussen waren. En er is zoveel overheen gegaan, want het gaat direct om ouders dit, ouders dat, ouders zo. Maar als mensen zelf weten wat de ontwikkeling is van een jongere, een kind die zich ontwikkelt vanaf de buik seksueel, dat hij zijn piemel aanraakt, dat hij onderzoekend is, dat hij kijkt naar andere geslachtsdelen van andere kinderen. Dan zie je van de leeftijd van die kinderen die ik zie op het fotootje, dat ook de kus is die ze doen. Het is de eerste kus die je vaak hebt op school. Je onttrekken van een oudere en kussen. Dus het is een normaal proces. Maar als je het niet uitlegt, als je het niet begeleidt, dan gaat het alle kanten op. Ja. En de media, wij reageren er heftig op, bam, bam, bam. Weet je, maar het is zo heftig is het niet. Het hoort er gewoon bij. Zometeen vragen we aan de heer Michael Roosevelt hoe we eigenlijk erop moeten reageren. Want hij is seksoloog, hij heeft erop gestudeerd. En we gaan nu naar een fragment waarbij we de burger op straat hebben gevraagd hoe zij eigenlijk omgaan met alles wat dan met de jongeren te doen heeft. En seksualiteit, de video's die vertoond worden op social media. Moet je dat ook in de gaten houden als ouder? En dit zijn de reacties die we hebben gekregen. Verkeerde vriendenkringen, dat speelt ook een rol. Je reflect uitzien about controle toch over de youth. Is dat toch? Anders in bij je telefoon gapching. De meisjes op de boom verstaan ook toe. Dat porno in elkaar make zo. Als je voelt ik ga tumsi naar de telefoon, dat de serieus aan de telefoon, dat de want proberen en dat de zijn het tipsa. De moest spectaculair also zien, maar dus het ligt aan beide kanten. Soms is het materialistisch, is het een prima rol.
vanaf ap chedoro sui fotine gwedang im sap Taki yon. Im da ayange wanda. Vriend zijn bige koine god ook bij sabi toch. Maar me bedoel Taki yon. Die de bani de jari dat. Nee man biggest kine yang man biggest story. Toch? Da im sap tak im man gedragi im man wori srefi want systeem srefi no de man mek sukuru anga alla sot sane. Ik koi sabi toch. Soms je neemt de ghetto je tak na de dwe, maar soms gewoon man kan konda man pot wansan gas maar sabi toch. Ja, korte reacties. Ja, ik heb verschillende dingen gehoord. 17 jaar is te laat wat hij daar zegt. Met 17 jaar zijn we te laat voor preventie, voor seksuele voorlichting. En er zijn inderdaad, tegenwoordig is er zoveel drugs in het uitgaansleven. Er wordt van alles in de meiden hun drankjes gezet. Dus ook dat moeten we in de gaten gaan houden. En als ouder zou je, als je minderjarige kinderen hebt, moet je ook kijken wat ze doen. Je moet hun telefoon gaan. Je moet kijken waar hun interesse liggen. Hun interesse op televisie. Wat ze doen. Je moet aansluiting vinden bij je kind. En gesprekken hoeven niet officieel te zijn. Maar er zijn zoveel momenten waar je gesprekken kan hebben. Als je kind de afwas doet. Als je aan de eettafel zit. Er zijn zoveel momenten. Je kan een boek pakken. Je kan brochures pakken. Je kan dat kind uitleggen erover. Er zijn zoveel momenten waar wij onze kinderen seksueel kunnen voorlichten. Ja. Maar zal dit wel kunnen voorkomen of ertoe kunnen leiden dat onze jongeren niet ervoor kiezen om seks te bedrijven zonder bij na te denken en dat ook nog zo te plaatsen de op bedoeling social is niet media, dat we, alsof het De bedoeling is niet dat we druk leggen op wat ze doen. We gaan ze bewust maken van wat ze doen. Want daar gaat het om. Wanneer je te veel druk legt, gaan kinderen andere dingen doen. Ze worden nieuwsgierig door de druk die je legt. Maar als ze bewust zijn van wat ze doen, je moet ze bewust maken wat de gevolgen zijn als ze het doen. En als ze die keuze maken, ligt het helemaal aan hun. Maar het gaat meer om die bewustwording en die taboe doorbreken, dat het niet mag en bla bla bla. Ja. Die taboe moet je doorbreken, dat het open wordt. Dan wordt het niet meer zo boeiend. Die taboe moeten we doorbreken, dat is één. Dat andere, dan komen we gelijk erop. Jongeren kijken nu. Waarom zou een jongere geen seksuele beelden van zichzelf moeten tonen op social media, want u zegt dat negatieve gevolgen kan hebben. Dat is privacy. Tegenwoordig is dat zie je dat werkgevers dingen worden opgeslagen. Alles wat je op internet plaatst, wordt door Google opgeslagen binnen de minste keren. Het komt op alle soorten sites. Dus het wegwerken is heel moeilijk. Je hebt vaak als je een baan gaat zoeken, kan de werkgever het terughalen. En dan vindt hij dat je niet past binnen de gedragscode die het bedrijf vraagt. Dus het heeft gevolgen. Je wordt beschadigd. Je kan beschadigd raken doordat je dat doet. En ik kan het ze niet verbieden het niet te moeten doen, maar ik wil ze wel zeggen dat als je het doet, wees je wel bewust wat de gevolgen zijn. En ik kan me voorstellen dat mensen soms erotische plaatjes naar elkaar willen sturen. Het is spannend. Maar wil je het doen, zorg dat je gezicht er niet op komt. Zorg dat je dat littekens of gadomaatjes of alles wegwerkt, zodat het niet herkenbaar is. En als we druk leggen, het mag niet, want het gebeurt. Het gebeurt als mensen verliefd zijn, als mensen in een sfeer zitten, dat ze erotische dingen delen met elkaar. En voor minderjarigen is het een no. Voor minderjarigen, bam, taboe, het mag niet, punt. Ben je onder de 16 jaar, ben je geen 18 jaar oud, het mag niet. Het hoort niet, het is strafbaar. Het moment je verstuurt, ben je strafbaar. Het moment je het ontvangt, ben je strafbaar. Het moment je het maakt, ben je strafbaar. Als het in je telefoon gevonden wordt, ben je ook strafbaar. Dus nee, voor minderjarigen vind ik het echt not done. Ja, dus we praten over intieme zaken. Ja, dus, ja, ja. Kotakatori, kobedoye morobong, no? Masara Roosevelt, we tak over intiem tori, seks. Ja, ja, tuurlijk. Tot na tusma, Ja. intiem tori. Ja. Je legt deze aan die vast dat G-beeld. Mensen vinden het spannend. Je ziet dat mensen het spannend vinden. En mannen hebben tegenwoordig weinig vaardigheden. En dat is soms zo die stoerdoenerij. Want je ziet niet dat meisjes het plaatsen. En ik zeg, als je ziet dat die man met een camera komt om seks te hebben, dan moet je dat al begrenzen. Dat is een not done. Geen telefoon in de slaapkamer. En mocht je met je liefje op een andere leeftijd een filmpje willen maken, dan bekijk het en wist het. Want tegenwoordig hacken ze. En als ze je hacken of je bent je telefoon kwijt, ligt je leven op straat. Dus het is eng. Ja. Het blijft eng. Het blijft eng en we hopen dat u als kijker en luisteraar ook veel hebt gehad aan dit gesprek. Meneer Roosevelt, nu zijn er ouderen die zeggen van, maar Lukuno,
Itakasan zo mooi, maar toch, Jimmy, nou een barrière ete. Ja. Voor het nou biggie drempel ete voor mijn contact gewoon openlijk naar mij over seks. Zeg wat tegen je. Nou, ik denk ook dat we mensen moeten trainen om deze mensen op te vangen. Scholen moeten ouderavonden hebben die over seksualiteit gaan. Ja, maar nu in de vakantie. Om de nou, We hebben 6 weken. Ja, maar dat is mooi om vakantieprogramma's te hebben, om ook dat te doen bij vakantieprogramma's. Vroeger hadden we vakantieschool. Ik weet niet of vakantieschool er nog is. Ja. Maar vakantieschool kan je doen. Je kan kamp hebben waar je het daarover hebt. Er zijn genoeg mogelijkheden waar je over seksualiteit kan praten. En je zou ouders ook moeten begeleiden. De media kan ook programma's laten zien waar ouderen handvaten krijgen om het te kunnen doen. Dus die mogelijkheden zijn er, we moeten ze gebruiken. Ja, goed. We bedanken de heer Roosevelt vandaag. Wat is zelf uw indruk over de Surinaamse jeugd? Ja. Soms vind ik het jammer dat de Surinaamse jeugd geen belangrijke dingen lezen. Als ik naar social media kijk, zie ik de minste gekke dingen die ze boeiend vinden. We moeten ze gaan uitdagen. Wij als volwassenen moeten die jeugd gaan uitdagen om zich te gaan verdiepen in dingen die belangrijk zijn voor ze later. Noem eens een voorbeeld. We moeten ze moreel gaan opvoeden. We moeten ze visies laten ontwikkelen die ze moreel helpen om anders naar dingen te kijken. Je kan morele bijeenkomsten hebben op school. Je kan morele dingen inbrengen. Je kan sociale vaardigheden brengen op school. Je hoeft alleen niet te zitten op rekenen en wiskunde. Dus want je hebt die vaardigheden morele herbewapening van de Surinaamse jeugd. Ja, dat moeten we doen. Dat zouden dan ook in de kerken zeggen. Morele herbewapening van de Surinaamse jeugd. Ja. Hoe ziet u de rol van de kerken of van de religieuze organisaties in het geheel van het bewust maken van de jongeren over hun seksualiteit? Ik denk dat de kerk moreel heel veel bijdraagt. Alleen vind ik het moeilijk zelf als seksuoloog om met een Bijbel in mijn hand over seks te praten met jongeren. En dan moet ik verwijzen naar de Bijbel, vind ik dat best een beetje moeilijk. Dus ik zie ook in Nederland, als ik train met een moslimcollega en hij zet zich neer als moslim, dat mijn jongeren dan zo zitten. Die durven dan niks te zeggen. Maar de kerk draagt zeker mee aan een moreel voor jongeren, tot een bepaald punt. Omdat als ik soms dingen lees hoe ze denken over seksualiteit, dan botst dat een beetje met mijn visie over seksualiteit. Omdat ik vind dat mensen hun seksualiteit mogen leren ontdekken. Ze mogen soms leren experimenteren om dingen te ontdekken. Omdat ik zelf als een seksuoloog zie hoe mensen zo vastzitten aan het religieuze, dat ze seksuele dysfuncties bezorgt op latere leeftijd. Het geeft ze remmende gedachten, het geeft ze instandhoudende factoren. Maar goed, dat is een onderdeel apart. Ik wil de kerk niet bekritiseren. En ik vind religie belangrijk. Religie helpt bij de opvoeding. Dus ik vind het moeilijk om daar een echte standpunt over te hebben. Goed, dan houden we het hierop. Ja. We bedanken Michael Roosevelt voor zijn aandeel vandaag in deze Mmanten Taki. En eigenlijk dat onderwerp waar we het over hebben gehad vandaag in deze aflevering. En het heeft te maken dus met seksualiteit. En reden waarom? Omdat we hebben gemerkt de afgelopen weken dat er veel mis is gegaan bij onze jeugd. Vooral wanneer we zelf ook hebben gemerkt dat men op een gegeven moment ook op social media heel wat pornografisch materiaal heeft verspreid. Waarbij ook jongeren te zien zijn geweest. En dan zo lees je wat tapi ai. Maar we moeten onze ogen niet sluiten. Onze ogen niet sluiten voor de realiteit. Want we moeten erover kunnen praten. En we moeten onze jongeren bewust maken van hun seksualiteit. En niet alleen dat, bewust maken van wat de gevolgen, de nare gevolgen ervan kunnen zijn wanneer je het allemaal ook zo verspreidt op social media. Je naam gaat eraan. En op een gegeven moment, je toekomst worden verpest door dit soort toordici. Want je kunt gewoon roken in acting zij kon, dan basis aan tegen dat lukken zij psa. Als je deze aan die en dit soort rokomandis unowan op in een bedrijf en dan nou een probleem voor Chari Libi Gotapwang, Sweet Fasigomoro Fara, want dan zit je dan zonder baan en dan zit je dan te kijken van als ik dat niet had gedaan in het verleden, dan zou men dan anders met me omgaan nu ik ietsje ouder ben.